Als het on Henk de Jong zelfs leidt, wordt hij de nieuwe trainer van FC Emmen. Helemaal roen is het Liekels nog net. We hebben wel hele goede gesprekken gehad en we zijn ook wel in onderhandeling. Maar het is net zo vier dat het roon is. Nee, dat laat het hem nog gewoon. Nou, had met de meisjes dat ik toch mijn werk op zezen mat. Mijn vrouw mat haar werk voor in ieder geval meer dan de helft op zezen. Omdat we jouw bandjes had, dus daar moeten we dingen voor regelen. Ik kan een voetbalschool met van alles regelen worden. Dus ja, dat moet wel compenseren worden. Roos ken net, ik moet er net op achteruit gaan. Maar ook de clubs, Emmen en Harkemasse Boys, moet het nog eens worden. En dat is nog maar de vraag. Op dat is het de vraag of het wel te combineren is. Trainer van Harkemasse Boys in de topklasse en het betellen voetbal bij FC Emmen. Ja, ik vind dat dat te combineren is. Dat moet ik een goede afspraak worden tussen Emmen en Harkemasse Boys. Dat het goed op papier komt. Dat er geen enkel kink in de kabel komen kan. Ik ben bij Harkemasse Boys trainer als eerste. Tuurlijk doe ik Emmen 200%. Alleen nog op de dagen dat ik bij Harkemasse Boys werd. Maar en de jongens, dan moet ik bij Harkemasse Boys werden. Ja, ik ben het wend om te werken. En ik werk ook in de sportschool. Ik jou de hele dag les. Ik ga voetbalscholen. Ik ben wend om altijd les te gaan. Alleen ja, voetbal is in mijn leven en ik hoop dat Harkemasse Boys daar en Emmen daar goed uitkomen. Altijd trok je het. Mijn aanvoerder en mijn tweede aanvoerder Adam Jeni en Martijn Barto, die weten van hoe en eraan, die zei train. Als wij niks aan u merken, dan is er bij ons niks aan de hand. Dan kunt u gewoon lekker uw gang gaan. Als alles goed komt, is het de bedoeling dat de Jong de nieuwe trainer wordt bij Emmen, Thierry met Azing Griever. Nou, het zit dat in juli worden. In eerste instantie zit het in januari. Dan maar we zien hoe het komt. Dan misschien maak ik waarom in de positie van assistent, dat is ik net erg. Maar dan heb ik dan mijn dijtaak. Maar ik ben eigenlijk dom geweest. Ik ging me op voor die cursus natuurlijk. Maar ondertussen zijn er nog meerdere clubs die betaald voetbal. Ja, cursus betaald voetbal. Ondertussen hier bij meerdere clubs hoofdtrainer wijze kent in betaalde voetbal. Dat is toch mooi voor zo'n trainer uit Harkema.